Dag, mijn lieve Soul Searchers. Mijn naam is Barbara en dit gaat een algemene reading zijn voor deze nieuwe maan in Steenbok, dat 12, 13 januari gaat plaatsvinden. Allereerst, gelukkig nieuwjaar. Nieuw begin, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het is niet zomaar een nieuw jaar, dit is gewoon een nieuw tijdperk waar we instappen, het Waterman-tijdperk. Dus ja, een hele nieuwe fase in ons leven, een nieuwe cyclus. Er zijn heel veel cyclussen afgerond in december 2020. We hebben het aan heel veel dingen gevoeld. En het is nu, ja, we voelen het een beetje alsof je met één voet nog in het oude zit. In een oude wereld, in een oude systeem, in een oude cyclus. Wat je nog zo aan het afronden bent. En tegelijkertijd al met één been in het nieuwe. Vol hoop, vol goede moed, vol nieuwe ideeën. En zeker met dit nieuwe jaar. Maar wat ik zeg buiten dat is het een nieuwe cyclus. De Waterman tijdperk, dat gaat 10, 20 jaar. Ik weet het niet. Ik ben geen astroloog. Ik vind het gewoon interessant. Maar dus vul mij aan in de beschrijving. Mocht je precies weten hoe lang Waterman nu voor ons zo sterk aanwezig gaat zijn. En hoe lang deze periode gaat duren. Maar dit is dus niet alleen maar een nieuw jaar. Het is echt wel een nieuw tijdperk. Dus het Waterman staat voor onafhankelijkheid, vrijheid, waarheid, technologie. Ook wel, ik denk dat er heel veel gaat veranderen technologisch gezien. Dat we hele grote sprongen vooruit gaan maken. Dan is het altijd de vraag natuurlijk in hoeverre dat een vooruitgang of een achteruitgang is. Of tenminste of dat altijd positief is. Maar er is technologisch gezien gaat er van alles veranderen. Dus ja, out of the box denken, nieuwe intenties zetten nu tijdens deze nieuwe maan. Spreekt over nieuwe intenties zetten, het manifesteren van. De poes is met de hele computer aan het vertrekken hier. Manifesteren van iets nieuws, maar dus niet alleen maar voor het komende jaar. Zoals we vaak een nieuw jaar beginnen met nieuwe voornemens, goede voornemens. Het is niet alleen maar voor dit jaar, het is echt wel voor. Kijk groots en kijk verder dan alleen dit jaar. Kijk naar een cyclus, naar een tijdperk waar wat 10, 20 jaar gaat duren. Waar wil jij zijn over 10 of 20 jaar? Wie ga jij zijn? Wie wil jij zijn? En hoe gaan we dat neerzetten? Want ja, in Steenbok, deze nieuwe maan is in Steenbok. Dus dat is een aardsteken. Dat is ook wel over jouw stabiliteit en jouw veiligheid, je materiële realiteit. Dus het gaat ook meer over het concreet plannen maken om naar je nieuwe intenties, om die vorm te gaan geven. Hoe ga je dat dan doen? Wat moet je loslaten? Welke keuzes moet je maken? Welke knopen moet je doorhakken? Dus deze nieuwe maan is een heel mooi moment om sowieso te manifesteren, nieuwe intenties te zetten. Iedere nieuwe maan is daar heel mooi voor, maar deze des te meer omdat het dus een nieuw jaar en een nieuw tijdperk is. Ik heb onlangs een filmpje gemaakt over manifesteren, hoe je dat het beste kunt doen, wat ons vaak een beetje tegenhoudt. Hier zal er een pop-up opkomen met de link naar deze video. Zeker geen slecht idee om daarnaar te kijken. Wie weet krijg je daar meer informatie door over hoe je het beste kunt manifesteren. Het is een beetje, we hebben heel veel geleerd van de afgelopen cycli. 2020 was een zeer leerzaam jaar. Je hebt veel geleerd over jezelf, over de situatie om je heen, over de wereld. En met deze kennis en nieuwe inzichten, wat gaan we daarmee doen? Welke kant wil je op? Wat ga je met die nieuwe inzichten doen? Concreet, praktisch, tastbaar. Het gaat echt om het toepassen van hetgeen wat we nu hebben beseft, eigenlijk. Het is een steenbok. Steenbok wordt in tarot gerepresenteerd door de duivel. Dus uiteraard bij iedere verandering, en ik denk dat er dus heel veel veranderingen op komst zijn. Verandering brengt ook af en toe stress met zich mee, angsten. Angsten die naar boven komen drijven. En de duivel spreekt daar ook over. Onderliggende angsten, patronen, denkbeelden. Dingen die je tegenhouden om misschien zo groot en zo mooi te dromen. Nee, want we zitten nog in dat hokje te denken. Misschien moeten we die muren eens afbreken. Dus dat duiveltje moeten we ook een beetje gaan tackelen tijdens deze nieuwe maan. Om de juiste intenties te kunnen zetten.
Steenbok is sowieso wel een aardeteken, dus wat ik al zei, het gaat over de praktische, materiële, stabiele dingen die jou veiligheid bieden in deze maatschappij. We hebben nog een aantal andere tekens in stier. Mars en Venus zitten alle twee in stier. Stier is onze traagste ridder, zoals we het weten, in de tarot. Dus dat is, die weet wat hij wil en die bouwt dat op, maar heel doordacht, heel gestaagd. Die weet, ja, dit is concreet, maar het is langzaam. Dus het is, dat gaat niet een impulsieve, oké, ik wil, weet ik het, naar het buitenland verhuizen, ik pak mijn biezen en ik vertrek. Nee, dit is doordacht, planmatig, de voor- en nadelen afwegen, een plan van aanpak maken. Dus deze nieuwe maan is niet alleen mooi om groot te denken, maar ook echt wel planmatig dingen op papier te zetten. Venus in Mars. Ja, Venus in Mars, Venus in stier. Zij weet wat zij waard is, zij weet wat zij wilt. Zij weet hoe ze dat wilt gaan bereiken. Neemt zichzelf daar serieus in, wat voor haar belangrijk is, prioriteiten stellen, focussen op wat voor haar van belang is. Binnen relaties, want ja, Venus gaat over onze emotionele en relationele kant, relationeel voornamelijk. Wie ben ik binnen een relatie of binnen iedere vorm van relatie? Wat ben ik waard? Wat laat ik toe? Wat laat ik niet meer toe? Grenzen stellen, prioriteiten stellen. Zelfliefde geven, zo dusdanig dat je het ook niet meer afhankelijk bent van een ander om je dat te geven. Waardoor je dus inderdaad van bepaalde negatieve gehechtheden ook los kunt komen. Tot zover stier en de Venus en de Mars in stier. En dan hebben we iets wat waarschijnlijk het hele jaar ook voelbaar gaat zijn. Volgens mij is dat inderdaad een beetje het thema van het jaar. Dus we hebben 2021 is een 5 jaar. Als je de cijfers bij elkaar optelt, krijg je het nummer cijfer 5. 5 staat numerologisch gezien voor verandering. Dus er is al van alles veranderd in 2020. Er is al van alles een beetje af aan het brokkelen. En die veranderingen gaan dit jaar verder gaan, doorgevoerd worden, heftiger zijn. Veranderingen persoonlijk. Naar aanleiding van wat wij allemaal gerealiseerd hebben, gaan we ook echt wel daadwerkelijk veranderingen in ons eigen leven in gang zetten. Zeker met dat waterman-energie, waarbij je het, ja, wat ik zeg, je gaat voor je vrijheid, je onafhankelijkheid, jouw waarheid. Maar dan gaat het heel tegenstrijdig zijn met de andere energie die veel onderdrukter, bedrukter voelt. Dat gaat over macht, dat gaat over controle, dat gaat over vrijheid, beperking. Spanning gaat dat opleveren, onrust gaat dat opleveren, want het zijn twee verschillende energieën, totaal tegenovergestelde. Dus het is ook zaak om te weten, wie ben jij binnen die veranderende maatschappij? Wie ben jij binnen de controle en de macht die je voelt? Wie wil jij zijn binnen die veranderingen? Hoe ga jij daarmee om? Het is zaak om bij jezelf te blijven. Niet alleen maar wijzend, vingerwijzend naar de ander, maar bij jezelf te blijven. Dit is mijn waarheid, zo voelt het voor mij. Dit neem ik aan, dit neem ik niet aan. Ik denk dat we ook wel wat opstand en wat onrust gaan voelen binnen de maatschappij, persoonlijk, maar ja, qua groepen eigenlijk. Dat mensen misschien wel in opstand gaan komen, omdat ze juist voor hun vrijheid willen gaan. Terwijl dat er alleen nog maar meer restricties gaan komen binnen die vrijheid. Het wordt veel beperkender. Dus op een gegeven moment gaan we ook zeggen van ja, maar dit pikken we niet meer. En tot zover en niet zo en niet verder. Dus het belooft nogal een spannend jaar te worden daarin. En het is belangrijk om bij jezelf te blijven. Te ankeren in je hart, te ankeren in jouw gevoel, in jouw waarheid. Bij jezelf te blijven. En te focussen op liefde. Onvoorwaardelijke liefde. Ongeacht de situatie. Ongeacht of iemand het met je eens is of niet. Onvoorwaardelijke liefde. Vrijheid en de waarheid. Jouw waarheid. Dus, tot zover de astrologische update. Ik ga verder zien wat de tarot hierover te vertellen heeft. Dit gaat een algemene reading zijn. Ik begin met een orakelkaart. Dus neem wat voor je past, laat de rest liggen. Het kan niet voor iedereen passend zijn, gezien het ongeveer voor het hele collectief is voor deze nieuwe maan. Mocht je het leuk vinden wat je ziet, like, deel, abonneer je en klik op het belletje. Het is volledig gratis, maar daarmee connecteer je met mijn energie. Dus dan is de
kans groter dat ik ook jouw energie voel en zie. Dus dat is op die manier hebben we een energie... Deze mag weg. Een energieconnectieverbinding. En dat laat mij ook weten dat je waardeert wat hier gedaan wordt. Even zien. Van de Gaia-orakel hebben we er twee. Verlies, rouw, verdriet, herstel. En verborgen gaven, verdriet, einde, het nieuw begin. Wat ik daar straks al zei, want we zitten precies met één voet nog in het oude cyclus, in het wat er nog niet volledig is afgerond. En we beginnen met iets nieuws, maar we moeten dit nog verwerken. Hetgeen wat er het afgelopen jaar is weggevallen. Veranderd is. Daar zijn we nog een beetje over aan het rouwen. Misschien liggen we de focus op hetgeen wat er niet meer is. En is het ook tijd om dat los te laten? Want in iedere situatie zit iets goeds. Alles is uiteindelijk in balans. Er is altijd in iets negatiefs zit er iets positiefs en andersom. Dus in zelfs iets slechts, moeilijks, negatiefs, welke situatie je dan ook kunt toepassen, zit er een verborgen gave, zit er iets wat er daardoor, misschien doordat dat er iets verloren gaat, maakt dat ruimte voor iets nieuws. Heb jij ruimte voor een nieuw begin? Verdriet, einde, nieuw begin. Dus alles heeft zijn positieve kanten. En het is nu tijd om los te laten wat ons niet meer dient. Los te laten dat verlies te voelen, maar ook achter ons te laten. Zodat we volledig open kunnen gaan staan naar de mogelijkheden die de situatie uiteindelijk biedt. We gaan even zien wat de tarot hierover te vertellen heeft. Ik zal vier kaarten nemen. De eerste is de energie op dit moment. De tweede is de uitdaging. Hoppakee. De twee eerste kaarten dus. De derde is het advies. En de vierde is de uitkomst, mocht je het advies nemen. Ja. Het zijn nu al vijf kaarten, maar goed. Oké. Wat is het advies? Nee, dat gaan we niet doen. Dan zit ik hier morgenochtend nog. Wat is het advies? Dank u. Het oordeel. Wedergeboorte. Nieuw begin. Dat is zoveel? Nee. Wat is dan de uitdaging, de uitkomst alsjeblieft voor mijn lieve mensen voor deze nieuwe maan? Deze legging is dus geldig eigenlijk van, is deze energie van toepassing van deze nieuwe maan tot de volgende nieuwe maan in februari. Want deze nieuwe maan is sowieso nu, begint het al voelbaar te zijn, zo 3 dagen op voorhand en 3 dagen daarna. Mag ik nog de uitkomst alsjeblieft zonder half dek eruit te gooien? Wat is de uitkomst alsjeblieft van dit verhaal? Ja. Okido. We gaan even zien. Onder op het dek hebben wij de 6 van staven. De overwinningskaart. Dus als dit de onderliggende energie is, de overwinning van 2020, we hebben het overwonnen, we hebben het overleefd. Dat zijn uitdagingen geweest op ons pad en wij zijn daar glansrijk bovenuit gestegen, boven onszelf uitgestegen. Er zijn verborgen gaven misschien ontdekt, er zijn nieuwe opportuniteiten, nieuwe mogelijkheden ingezien doordat je die uitdaging bent aangegaan, doordat je de kracht in jezelf heb gevonden om jezelf te overstijgen. Ik ga dat zo meteen nog even verder. Of dat is de energie inderdaad waar we nu instappen van oké, vol goede moed. Nieuw jaar, nieuwe cyclus, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Hier gaan we vol goede moed tegenaan. In de huidige situatie, de huidige energie, hebben wij de schildknaap van zwaarden. Waterman, weegschaal, tweeling, energie. Dit is iemand die nieuwe inzichten heeft, nieuwe helderheid heeft, maar nog niet echt durft te beslissen. Dus het is een beetje de ja-maar-kaart voor mij. Ja, ik weet wel wat ik wil, maar is het nu wel het goede moment? Is het wel verstandig om het te doen? Durf ik dat wel? En we hebben de 7 van zwaarden. Dit is voor mij de conflictvermijdende kaart. Dus iemand die inderdaad die uitdaging niet per se aandurft te gaan, of het conflict niet echt aandurft te gaan. Dus ook wel iemand die er sneaky tussenuit glipt. Dus ben je aan het denken om ergens iets achter te laten, ergens tussenuit te knijpen,
Of het nou werk, een relatie, een vriendschap, een welke situatie dan ook. Wil je er tussenuit knijpen? Wil je gewoon je biezen pakken en vertrekken, maar je durft de beslissing nog niet te nemen? In de uitdaging hebben wij de ster, Waterman-energie, droom, hoop, een wens die in vervulling zou kunnen komen, maar het is een uitdaging. En dat voel ik inderdaad van, ja, je weet wel wat je droomt, je weet wel wat je wilt. Dit spreekt ook wel over helen, dus misschien nog dat verdriet helen, dat kan. We hebben de vijf van zwaarden, spreekt over conflicten. Hier hadden we de conflictvermijdende, hier is het conflict. Werken aan een conflict, conflict aandurven te gaan. En de acht van pentakels, dat spreekt over werken, ambacht. Werken aan je dromen en je wens die in vervulling moet komen. Je moet er aandacht aan besteden. Dit is werken niet zozeer voor het geld, maar meer uit passie, uit bezieling. Is er een conflict op je werk en moet dat geheeld worden? Wil je werken aan een nieuwe droom, maar ben je bang conflict aan te gaan? Of het überhaupt aan te gaan? Ik ga dat zo meteen nog verder verklaren. In het advies hebben wij het oordeel. Wedergeboorte. Einde van iets, begin van iets nieuws. Maar dit is echt wel zo een verlossing. Je hebt iets geleerd uit een bepaalde situatie en je herrijst uit de dood. Je stijgt boven jezelf uit. Dit is ook wel een beslissing nemen. Waarbij je inderdaad herrijst. En dan hebben we de uitkomst, de zegenwagen en de twee van pentakels. Twee van pentakels kan van alles zijn. Dat kan twijfelen zijn. Maar volgens mij is dan de uitkomst einde van een twijfel. Of dan wel heel veel balletjes in de lucht houden. Dat er even, omdat je vooruit gaat, omdat je die beslissing gaat nemen en je hart gaat volgen, dat je heel veel tegelijkertijd ineens moet gaan doen om die veranderingen door te kunnen voeren. Dat kan. Dat kan een emotionele achtbaan betekenen. Ik voel dat meer inderdaad, maar we gaan dat zo meteen verder zien, als het soort van het einde van eeuwige twijfelen. Want we hebben dus met de zegenwagen, dit is een boogschutter energie, toekomstgericht, positief naar de toekomst. Dit is je teugels in eigen handen nemen. Weten wat je wilt en vol gas vooruit gaan. Dit is heel vurig, gepassioneerd, enthousiast, vooruit. Prachtige energie om zo het jaar te beginnen. Ik zou eens graag willen weten, wat is deze schildknaap van zwaarden in de huidige energie en de zeven van zwaarden, alsjeblieft. Ja. We hebben de ster. Dus ja, ik krijg wel het gevoel dat je absoluut wel weet wat je droomt, wat je wenst. Mag ik nog één kaart? De zeven van kelken spreekt ook over ontzettend veel mogelijkheden, kansen, de kansen zien in een situatie. Maar het ook niet kunnen kiezen. Het kan alle kanten op. Mag ik nog één kaart, alsjeblieft? Nee, dat zijn er te veel. Dank u. Het oordeel. Onderop, nog een keer. De zeven van pentakels. Twee zevens. Dus, we hebben de zeven van pentakels. Dit is hier, heb je de zaadjes geplant voor iets. Intenties gezet. Je hebt het water gegeven, je hebt er aandacht en energie aan besteed. En het is nu een beetje een stap terugzetten en inventariseren. Wachten, kijken. Waar groeit het naartoe? Waar moet ik nog energie in steken? Wat groeit er wel? Wat groeit er niet? Wat wil ik nu eigenlijk creëren? We hebben de zeven van kelken, wat ik al zei. Heel veel mogelijkheden, heel veel opportuniteiten, heel veel keuzes, kansen. Maar dus ook een beetje het niet kunnen kiezen door, precies alsof er een hele wereld voor je open is gegaan. Maar ja, dan moet je nog wel weten welke kant of hoe je het praktisch gaat aanpakken. Dat is nog een keuze die gemaakt moet worden. En we hebben de ster. Kansen, dromen, wensen. Je grootste droom, je hoogste droom. Zij staat in contact met het universum en is daarmee inderdaad haar dromen aan het manifesteren.
betekent deze kaart eigenlijk helemaal niet. Maar ik voel dat om dat zo even te zeggen nu. Het zal een reden hebben. Je dromen volgen. Maar dus inderdaad, ja, je weet het wel. Oh, dit was ook al een 7. 3 zevens. 7 staat voor eigenlijk een beetje juist terugtrekken en spirituele inzicht verkrijgen. Dus een beetje voor mij de hermietkaart. Het lichtje naar binnen schijnen om bepaalde inzichten te verkrijgen. Het is de 7, ja, het is sowieso een heel spiritueel cijfer. Maar ook wel van interne groei en de spirituele groei. Dus ben jij spiritueel zo dusdanig gegroeid dat jij nu ineens weet wat jouw doel, wat jouw missie, wat jouw droom, wat jouw wens is. Maar nu concreet nog even niet weet. Want je zit nog ergens in een situatie. Je hebt ergens al zaadjes geplant. Dus dit zou je misschien achter moeten laten. Daar krijg ik hier een beetje het gevoel bij. Wat is de uitdaging alsjeblieft? Verklaar deze uitdaging de wereld. De 9 van zwaarden. Een kaart alsjeblieft voor de uitdaging. De page van kelken en de 5 van kelken. Met de 7 van staven onderop. Nu hebben we alle 7's. Dus ja, spirituele groei, interne groei is er zeker als onderliggende. Je hebt dat doorgemaakt. Je hebt, ja, ik denk dat afgelopen jaar voor heel veel mensen dat wel is geweest. Heel veel inzichten over jezelf. Ik bedoel, we waren op onszelf afgewezen. Aangewezen. En dus we hebben best wel veel tijd met onszelf doorgebracht. En daarin, voor de ene is dat gewone interne groei. Veel over onszelf geleerd, wat we nu willen, wat we niet willen. Maar voor anderen ook zeker spirituele groei. En dat heeft precies tot nieuwe inzichten gezorgd. Maar ja, nu moet je nog je nieuwe werkelijkheid, nieuwe intenties gaan manifesteren. En hoe gaan we dat doen? We hebben de wereld. Einde van een cyclus, begin van iets nieuws. Wat ik daar straks ook al zei, met 1 voet erin, met 1 voet er nog eruit. We zijn al bezig met de nieuwe. Maar dus het is een uitdaging om een bepaalde cyclus af te ronden, om iets los te laten, om iets te beëindigen. Dit kan werk zijn, hè, dat je nu wel weet wat je zou willen gaan doen, een bepaalde zielsmissie, een bepaalde droom terug wilt oppakken. Maar daardoor moet je wel een cyclus afronden bij je vorige job. Dit kan met een relatie te maken hebben, dit kan van alles zijn. Het kan ook spreken over een bepaalde plek, want we hebben de wereld en de zegenwagen. Dat je wilt immigreren, verhuizen, maar dan ook laat je dingen achter. Dus is het, het einde van de cyclus. En dat voelt een beetje als een uitdaging. We hebben de page van kelken. Een nieuwe kans, een nieuwe mogelijkheid op emotioneel, op liefdesgebied. Dit kan dus openstaan voor liefde zijn. Dit kan zijn je hart volgen. Open te staan voor nieuwe liefde. Krijg ik hier wel sterk bij. Misschien omdat je ook veel te veel gefocust bent. Of heel erg gefocust bent nu op je materiële stabiliteit. En je werk en je toekomst op te bouwen. Een droom te verwezenlijken. Dat, maar ook wel echt wel gevoed vanuit je hart. Vanuit je ziel. We hebben daarnaast nog de 5 van kelken. Dit is iemand die nog aan het treuren is over hetgeen wat er niet meer is. Het verdriet en het aan het rouwen is. Over hetgeen wat er niet meer is, maar daardoor ook niet ziet wat er dus om zich heen nog wel daardoor is ontstaan. Doordat er ruimte is gekomen voor iets nieuws. En we hebben de 9 van zwaarden. Slapeloze nachten, heel veel nadenken. Niet zozeer voelen, heel veel nadenken. Misschien niet voelen omdat het pijn doet, omdat er nog iets gerouwd moet worden. Het is precies een uitdaging om de cyclus af te ronden. Om dat verlies, wat het dan ook is, te doorvoelen. En het niet alleen maar rationeel te verwerken, maar ook emotioneel te verwerken.
om op die manier ook daarin de kansen te zien, de mogelijkheden, de nieuwe beginnen die er achteraan komen. Wat is het advies die... Het oordeel alsjeblieft. Oof. Toch wel even zien natuurlijk. Ja. Hoppakee. We hebben de toren. Onverwachte grote verandering. Dit is iets wat uit je comfortzone brengt. Ja, uit je comfortzone haalt. In het advies voor mij is een toren iets wat je zelf creëert. Maar wel snel, wat misschien een toren gaat zijn voor andere mensen om je heen. Of dan wel voor je werk, of dan wel voor mensen. Want ik zie hier inderdaad voor sommigen absoluut wel een immigratie of iets. Verhuizing, verplaatsing, het einde van iets. Maar dat gaat inderdaad voor sommige mensen niet gemakkelijk zijn om dat los te laten. Het is in ieder geval een abrupte verandering. Een keuze die je maakt om jezelf, ja, waar jij voor staat, voor jouw waarheid. We hebben de 8 van Kelken. Bij deze verlaat ze, nou hier heeft ze dus net een vuurritueeltje gedaan en loopt daarvan weg, loopt richting de zon. Richting haar dromen, richting het geluk. En heeft dus daarbij iets achtergelaten. In dat verbrandingsritueel zit dus vaak dat verdriet, hetgeen wat er niet meer is, los te laten. Dus misschien, normaal gesproken is dat niet echt een ritueel voor de nieuwe maan, maar meer voor de volle maan. Maar goed, mocht je het voelen, mag je het altijd doen. Een verbrandingsritueel. Maar in ieder geval iets achterlaten. Iets wat jou niet meer dient, iets wat jou misschien verdriet heeft gedaan. Achterlaten, zodat je op zoek kunt gaan naar jouw geluk en een nieuw begin voor jezelf daarin kunt creëren. We hebben de hermiet. Misschien moet je iets achterlaten om je terug te trekken of om iets alleen te gaan doen. De hermiet is nou niet de meest sociale maagdenergie. Dit is ook het lichtje naar binnen keren, helen, je diepste wonden, maar ook je diepste wensen en je diepste angsten misschien onder ogen zien. Wel heel mooi, want ja, wat ik al zei, voor mij is dat de 7 kaart. Ook al is dat nummertje 9, maar dat maakt niet uit. De 7 representeert voor mij de hermiet. Je terugtrekken. En dat was hier inderdaad al in de huidige situatie. Dat die interne groei. Misschien moet je nog... Nee, je moet dat lichtje... Ja, dat is het hem. Ja. Ja, bij deze zie je dat niet echt, want hier is een lichtje. Maar in de gewone Rider-Waite Tarot is er in die lantaarn, houdt de hermiet, houdt de lantaarn vast. En in die lantaarn zit de ster, opgesloten. We hebben dus hier al 2 keer de ster. Dus jouw droom, jouw wens, jouw geluk zit van binnen. Zit binnenin jou. Je hoeft hem alleen maar nog vrij te maken. Ja, hier kies je duidelijk voor jouw geluk, voor jouw... Je laat iets achter. En het kan een einde van alles zijn. Maar het is precies een kiezen voor jezelf hierin. En we hebben de gerechtigheid. Dit is een keuze maken, een beslissing nemen, wat in akkoord is tussen je hoofd en je hart. Dat is in evenwicht, dat is in balans. Je bent in balans met jezelf, je staat... Ja, ik voel heel erg nu die Venus in stierkracht. Van je weet wie je bent wat je waard bent. En voor minder gaat de zon niet op. Dus krijg je niet wat jij wilt, vertrek je en je gaat het zelf creëren. En je gaat je eigen evenwicht en je eigen balans voor jezelf de balans opmaken. Maar dat evenwicht zelf creëren. Kiezen voor je eigen evenwicht. Is het advies. En dan hebben wij in de... uitkomst, de zegenwagen en de 2 van pentakels. Oké. Ja, duidelijk richting de steugels in eigen handen nemen. Een keuze maken. Nog een keuze maken, precies. Ja, met de koning van zwaarden onderop. Dat is iemand die weet wat hij wilt en die gaat vooruit. Dat is rationeel, dat is verstandig, verstandelijk en die gaat. We hebben hier de koning van Kelken. Die is emotioneel in balans. Dus we hebben beide koningen, mannelijke kracht. Wat ik goed vind van de mannelijke kracht. De vrouwelijke kracht is de ster. Die is ontvankelijk, die is liefdevol, die is gevend.
die is creatief, die bedenkt, die creëert in haar hoofd de mooiste wereld. Maar dan hebben we nog steeds de mannelijke kracht nodig om in actie te komen, om de plannen door te zetten, om überhaupt plannen te maken en dan gevolg aan te geven, om de teugels in eigen handen te nemen. Dus ik ben niet verbaasd om hier zowel de koning van Kelken als de koning van Zwaarden te zien, die dus wel in balans is tussen zijn hoofd en zijn hart, maar wel in een mannelijke kracht vooruit. Dus hier neem je het advies is een keuze maken. Zeg, ik maak er zelf al een rommel van. Daar heb ik jou niet voor nodig, ze. Hier is het precies wel echt een keuze maken richting jouw geluk, richting jouw innerlijke balans, wat jou evenwicht geeft. Wat misschien een torenmoment gaat zijn voor anderen om je heen, want het gaat abrupt zijn, het gaat ineens. En dan neem je de teugels in eigen handen, dan ga je daar verder bouwen, verdere beslissingen nemen om dat geluk. We hebben hier de 10 van Pentakels. Dat is de zon in de kleine arcane. Dat is huisje, boompje, beestje. Dat is wat jouw hartje begeert. Wat het dan ook is. Dus je gaat vol gas vooruit richting jouw geluk. Daaraan werken. Je weet wat je wilt en je gaat ervoor. Voor sommigen met deze koning van Kelken en met zoveel zevens en de hermiet, kan het absoluut iets spiritueels zijn. Want de koning van Kelken, en dat zeiden ze hier ook al, de verborgen gaven. Dus voor sommigen is dit zeker de boodschap. Dat je misschien de afgelopen jaar spirituele gaves, verborgen gaves, hebt ontdekt van jezelf. En daar ga je precies mee vooruit. Daar ga je mee aan de slag. Daar ga je iets mee doen. Want de koning van Kelken is dus effectief het ontdekken van spirituele gaves. Krachten. Dus fantastisch mooi. En we hebben de 2 van zwaarden. Nog een 2. 2 spreekt over partnerschap, over balans, evenwicht. Bij deze is het niet kunnen kiezen, niet zien hoe je vooruit moet. Auw! De kraaien. De kraaien representeren negatieve gedachtegangen, maar dus in je hoofd vastzitten. En ik heb dus hier echt wel het gevoel dat vanaf het moment dat je echt voor jezelf kiest, welke richting dan ook op, dat het einde is van een eeuwige twijfel, eeuwig in je hoofd vastzitten, negatieve gedachten hebben van jezelf. Niet kunnen kiezen, je weet het nu. Je weet het, intuïtief weet je het. Spiritueel gezien weet je het. En het is nu tijd. Ik vind het prima, maar niet met nageltjes. Hè? Wat denkt er? Ik zit eronder. Ik ben een wandelende krabpaal geworden ondertussen. Ja, super fijn. We gaan even zien. Poep, poep. Ja, maar zo gaat dat niet. Dan ga ik je nog pijn doen. Wat is het advies, alsjeblieft? Hier was er eentje omgekeerd. Dat was het nog niet. Alhoewel. Auw. Auw. Zeg. We hebben de 10 van lente. Einde van een cyclus. Begin van iets nieuws. Vraag anderen om hulp. De boog kan niet altijd gespannen zijn. Gebukt gaan onder te veel verantwoordelijkheden. En dat is inderdaad hetgene wat je achter je laat. Het is, de 10 van staven is voor mij een vermoeiende. Het is het einde van een cyclus. Het einde van een vermoeiende cyclus. Vol verantwoordelijkheden. Voor misschien ja, balletjes in de lucht houden. Twijfel. Vooruitgaan. Je weet niet meer hoe. Je weet niet waarom. Maar je blijft vooruitgaan. Dat is het einde. Het is een beetje voor mij doorgaan als een kip zonder kop. Ja, die kip zonder kop is nu echt gewoon platgelopen, is gewoon uitgewandeld. En het is nu tijd om vol inzicht, bewust, vooruit te gaan. Niet meer als een kip zonder kop. We hebben ego, wat de duivel representeert, wat heel mooi is voor deze nieuwe maan in steenbok. Want de steenbok is dus de duivel in de tarot. De illusie vast te zitten. Te veel belang hechten aan materiële zaken, verstrikt raken in angst en zorgen. En dat is hetgeen wat je nu heel mooi kunt gebruiken tijdens deze nieuwe maan. Ja, allee. Dat loslaten. De illusie vast te zitten. Want het is een illusie. Je zit niet vast. Je kunt veel meer dan dat je denkt. Er zitten veel meer. Er is een nieuw begin, ondanks het feit dat dat misschien vol restricties uitziet. Maar dat is dus niet. Dus laat die angsten varen. Mag ik nog één kaart alsjeblieft voor mijn lieve mensen voor deze nieuwe maan in steenbok. Dankjewel.
En de vier van zwaarden. Zet je zorgen even opzij. Je kunt later een beslissing nemen. Ja, ik zeg net dat ze net een beslissing moeten nemen. Ze spreken me tegen nu. Oplossingen die tot je komen tijdens meditatie. En dat is misschien waarom hier de hermiet was. Trek je even terug om die beslissing te kunnen nemen. Om te mediteren. Om het lichtje bij jezelf te gaan zoeken. Je weet wat je wilt. Die ster heb je van binnen. Het is nu alleen misschien even tijd om het rustig te laten te bezinnen. Tijd daarvoor te nemen. Deze spreekt ook over behoefte hebben voor meer slaap of een vakantie. Met de 10 van zwaarden kan dat zeker ook zijn. Ik bedoel, dat is voor mij de pre-burnout kaart. Dus in dit advies ook. Neem tijd voor jezelf. Trek je even terug. Keer het licht naar binnen. En daardoor ga je een beslissing kunnen nemen wat de juiste is voor jou. En misschien is dat wel het eindigen van een hele belastende situatie, job, iets. Maar dus inderdaad eerst rust nemen tijdens deze volle maan, nieuwe maan. En om daarna vol gas vooruit te kunnen gaan richting de dromen die je hebt. Voilà, ik vind dit een hele mooie boodschap voor deze nieuwe maan. Ik wens je een prachtige nieuwe maand toe. Vol rust, liefde voor jezelf en hele mooie beslissingen richting jouw geluk. Maak er het mooiste van. Manifesteer de mooiste dromen voor jezelf. Like, deel, abonneer je. Klik op het belletje. Blijf je op de hoogte wanneer ik nieuwe video's post. Ik dank je wel voor het kijken. En ik zeg tot snel.